Van 31 mei aan mijn middelbare scholen weer Hielendal iepen en van zo'n juni aan is het zelfs verplicht. De middelbare scholen OSG Singeland in Suus-de-Veen iepent ons in de waas die had waren weer. Iedereen moet even op een hicht gesteld worden. Dat ga ik via het rooster helemaal kleermaken. Dus lokaal moet er helemaal ingericht worden, want we hebben natuurlijk maar 12 tot 15 stoelen en bankjes erin. Dus dat moest ook al even ongepast worden. De conciërges die moeten hun werk doen. Dus daar moet je toch wel even de tijd van nemen. En wat dat gaat zorgvuldigheid staat voorop. Voor docenten en leerlingen zit de laatste weken voor de simvakantie het dus weer wat oors uit dan eerst. Hoewel het voor gewoon docenten wel weer even wennen is, wordt er op de scholen alles doen om de situatie echt voor haren zo veilig mogelijk te maken. We hadden klassen in vaste lokaal, dus docenten hierin, weinig reuring steeds maar op een gang, omdat de leerling eigenlijk in de klasse zitten blijven. Ook voor de leerlingen zit zo'n centraal en daarom had het kabinet besloten dat alle leerlingen op de middelbare scholen alle weken 2 zelftesten doen kunnen. Nou, als een test wordt dwang is die ophouden bij de administratie en dan zitten we uitleg bij en zijn en dan een stokje in de neus doen en dan kun je zien als negatief of positief bent. Maar de meeste leerlingen hebben nog wel twijfels over die zelftesten. Nou, testen is sowieso net leuk en als het nou 2 keer in de week moet doen, dat is mijn eerste volle. Voor de komende weken wordt er dus een nieuwe planning maken. Al wordt er ook alweer druk werken aan de planning van het komende scholenjaar. Ja, het is een drukke periode. Hè. Ik bedoel, op de achtergrond ben we toch alweer bezig met een scholenjaar. Dus dat rooster moet natuurlijk ook weer clear. Nou ja, daar hebben we nog wat heel grote vraagtekens zien. Voor de komende weken denk ik de 4e klasse mee voort. Dus het jouwt iets meer rust op de scholen. En ik denk dat wij voor de komende weken de goede voorbereid binnen.